We hebben toch een weekje toch ergens goed afgesloten. En dat was vorige week donderdag. Hè? Ja, vorige week donderdag, Club 1912 avond. Voor de mensen die niet geluisterd hebben. Ik kan me nauwelijks voorstellen dat je niet... Dat is niet te geloven dat er mensen... Nee, we hadden vorige week inderdaad Club 1912 avond. Even uitleggen wat dat is. Ja, dat is een groep NAC-supporters van hoeveel man ongeveer? Ja, 650. Zoiets. Die zijn 10 jaar geleden een... overeenkomst met NAC aangegaan waarin ze hebben afgesproken dat ze 10 jaar lang de seizoenkaart kopen tegen een vastgestelde prijs. En daar kon je niet meer onderuit. Dus of NAC nou failliet ging of niet, of degradeerde wel of niet. Ja, daar zat je gewoon aan vast. Dat is een dapper besluit. Dat is een heel dapper besluit. Zoals Maaskant ook zei, je wist niet wat er ging gebeuren. En jaarlijks wordt daar een feestavond bij. En afgelopen donderdagavond was het de laatste feestavond. Want de 10 jaar zitten erop. Ja, inderdaad. Dus dat was de laatste avond. Wat vond jij het leukste, Leon, van de uitzending? Het leukste van de uitzending, vond ik. Ik denk dat toen we begonnen met Brian Pierens en Koos Waslander. Dat vond ik een leuke start. Want daar kwamen weer leuke anekdotes bij. Ja. En... ja, dan gaat er bij iedereen toch weer die anekdotemolen weer rollen, hè? Ja, en dan is het gewoon braaf luisteren wat ze te vertellen hebben. En dat was erg leuk. Ik heb ook genoten van Gert Couvreur. Ja, Gert Couvreur was briljant. Echte klassieker. Ja, heerlijk. Ik vond het bier halen van de keepers toch wel heel aardig. Ja, dat was hilarisch. Daar zat toch wel een behoorlijk wedstrijdelement in. Want de heren wilden niet verliezen van elkaar. Ja. Met name de twee Friezen. Ja. Dus Jelle en Noppert. Ja. Die, die elkaar toch het leven zuur maakten. De opdracht was, haal zoveel mogelijk treetjes bier op elkaar gestapeld. Zoveel mogelijk door het publiek heen en dan weer terug naar het podium. Ja, en dat ging er blijven behoorlijk fanatiek aan toe. Het gevolg was dat het hele podium half onder water stond. Kijk, is nat. Er stond gewoon echt een paar centimeter water op een gegeven moment. Dat de crew van de mensen ons een beetje kwaad aankeek van ja, dit was eigenlijk niet de bedoeling, zeg maar. En het verbaast me dat er eigenlijk helemaal geen ongelukken zijn gebeurd. Nee. Want dat had ik zo eventjes wel verwacht toen ik daar die plas water zag liggen. Nou, als ze daar onderuit gaan, krijgen wij op persoonlijke meter dat wij Jesse van Bezooijen weer 3 maanden uit running hebben laten gaan. En de zangtalenten van Joeri de Kamps. Joeri de Kamps, hij kan zingen. Hè? We hebben hem een paar weken geleden ook al een keer om een verzoekplaatje gevraagd. Van Joeri, wat is jouw favoriete plaat? We gaan hem vanavond uitzenden. Toen kwam hij met, ik voel me zo verdomd alleen, van Danny de Munk. Die hebben we toen meteen gedraaid. Siske de Rat, hè? Die deed hij nog eventjes dunnetjes live over. Ja, dat was erg leuk. Heel komisch. Hij heeft ook door de diverse omroepen uitgezonden, wat ik voorbij zag komen. Bij Breda Nu sowieso, uiteraard. Klopt, ja, inderdaad. Omroep Brabant. Ja. Ja, dat was toch wel ik vond hem heerlijk. Een geweldige avond. Er werd leuk afgesloten door Canvas. Ja, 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 ja. Weet je wie er ook bij was trouwens? Fotosynthese. Ja, die was er ook. En dat is mijn ook een van de persoonlijke favorietjes. En daar wou ik zo meteen eigenlijk mee afsluiten. Vond je nou een goed idee? Ik vind het prima. Als jij dat via allerlei kanalen in werking Ik heb daar zo mijn maniertjes voor en we kunnen dat zo doen. Of jij nog iets, heb je nog iets wat op je hart ligt over de Club van 1912? Al? Nee, we gaan het dadelijk even hebben over de poll, want er komt een nieuwe Club van 1912. Ja, daar kunnen we voor en daar moeten we dadelijk maar eens even uitgebreid over hebben. Inderdaad. En we gaan nog even een stukje luisteren van Fotosynthese afgelopen donderdag live in onze uitzending. Geniet nog even na. Dames en heren, applaus voor Fotosynthese. Hoi. Laat me aftrappen. Oké, dat begint goed. De sigarenlucht, de drukte, de mist rond de masten, de spanningen, de zenuwen, de vlaggen, de fakkels, alles maakt hier indruk. En het gezang vanuit de vakken viel te vangen vanaf het viaduct. Hey. We staan achter jullie, 1/11 letterlijk. Schreeuw mezelf schot dat ik uiteindelijk een stemmer heb. Alsjeblieft, maak mijn weekend goed, supporters die herkennen het. Ongeacht waar je vandaan komt of waar je fan van bent. Het valt te prijzen dat we met zo weinig prijzen met zoveel zijn. Het valt te prijzen dat de slechte tijden wij met velen zijn. Spelen we uit, ben ik het meeste kwijt. Want gezelligheid, dat kent geen tijd. Hier zo in de parel, in de bea, in de mes of in de cordial. Is NAC weer aan de bal? Ja, dan hoor je het overal. We zingen overal waar we komen. Het is Noah tot mijn dood, want in Breda daar kan het spoken. Let's go. Dames en heren, kunnen we even klappen op deze met z'n allen? Kunnen we even klappen? Cheer. Straks Breda, zitten we allemaal Breda. Lekker hoor. Hey Benzi, yo. Straks zitten we allemaal op het strand. Ergens in Spanje te denken van Maasten. NAC speelt volgend jaar gewoon nog steeds in de motherfucking Eredivisie.
En ondertussen geniet ik gewoon van deze, ja? Ik geef de beat wat ruimte. Zin er wel te schrijven, maar believe buiten. Voel het in mijn thuis, is een wee, maar de tuin ligt die blijft thuis en op mijn hoofd, maar ik luister na. Vogels sluiten en rozen ruiken lekker. Zo van de bloemist als niemand doet, maar het buiten leggen. Meisje, wees niet bang, shit uit te trekken. Kom chillen in de zuiden met me, yeah. Werk een tijdje in de koffiezaak, maar al langer aan mijn debuutplaat. En ik weet nu daar waar ik liefde geef. Zit op de plekken waar ik liefde kreeg. Mensen haten, mensen klagen. We zitten bang om in het echt met me te praten. En ook ik zit op het web wat te surfen. Terwijl ik liever in het echt zou gaan surfen. Boxen, vrienden, de party tent is onderweg. Drank is aanwezig, Bacardi rest. Deze vakantie die wordt te gek. Ik wil nu zwemmen in de zee in de golven. En shit kunnen doen zonder gevolgen. Dus zal ik alles doen wat ik nooit zag doen. Dan ben ik nooit meer moe en dan is alles goed. Maar ik weet dat het anders is en snap dat het niet altijd vakantie is. Maar ik ben eng, nieuwe plannen, ideeën. De dag is nog jong en ik voel me tevreden. Maar ook lekker, lekker, fijn, fijn, chill, chill. Het gaat er niet om mijn wil. Maar ook om wat hij, jij of zij wil. Het liefst zet ik de tijd stil. En lekker kan het zo later in mijn film. De zon die schijnt, check en wolk die drijft in de lucht. Alles lijkt mij nu gegund. Mijn leven, mijn rap, ja ik weet het, geblest. Tevreden en zeg met deze mijn tekst. En het klinkt zo makkelijk op deze. Mijn zonder zorg in foto's in deze. Chillen op de grond met een kleedje in de park. Met z'n allen, nee, nooit in mijn eentje. Maar af en toe als het moeite wil ik rusten. Dan trek ik me terug. Even wat lucht voor mezelf ben ik vlug. Na een tijdje wil ik zonder me heen, dan ga ik terug. Dus bossen, vrienden, de party tent is onderweg. Drank is aanwezig, Bacardi rest. Deze vakantie die wordt een gek. Ik wil nu zwemmen in de zee in de golven. En shit kunnen doen zonder gevolgen. Dus zal ik alles doen wat ik nooit zag doen. Ben ik nooit meer moe en dan is alles goed. Maar ik weet dat het alles is en snap dat het niet altijd vakantie is. Maar ik bedenk nieuwe plannen en ideeën. De dag is nog jong en ik voel me tevreden. Ik ben zelden van de zomer vibes, maar deze zon is zo fijn. Wil het nooit meer kwijt. Ik doe de barbecue aan, de boys erbij. Pomp, hiphop, shit tot de zon verdwijnt. En denk nou over dingen die ik gedaan heb. Ben zo blij dat ik nog steeds mijn pa heb. Diploma gehaald heb, niet zomaar vaak. Ben ik te druk om te beseffen dat ik alles voor elkaar heb. Ja, voorbij ben nu klaar met mijn middelbare schooltijd. Dat was master. Tijd vlieg voorbij, vliegtuig, ik samen reis. Het is allemaal goed wanneer we samen zijn. Ik geef één beat, veel wie geen zijn. Ik praat met allerlei mensen, maar ik weet niet wie ze zijn. Maar het geeft niets, weet niet wat ik doe morgen. Waarschijnlijk wil ik zwemmen in de zee in de golven. Hey yo, mes, make some noise. Als je denkt dat NAC volgend jaar gewoon Eredivisie speelt. Let's go! Ik wil zwemmen in de zee in de golven. En shit kunnen doen zonder gevolgen. Dus zal ik alles doen wat ik nooit zag doen. Dan ben ik nooit meer moe en dan is alles goed. Maar ik weet dat het anders is en snap dat het niet altijd vakantie is. Maar ik bedenk nieuwe plannen, ideeën. De dag is nog jong en ik voel me tevreden. Breda, dank jullie wel! Als we gaan, dan gaan we met z'n allen de kroegen overvallen. Heb ik een microfoon? 1, 2.